Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Fiorenza Mercedes Ruiters, geboren in Heerlen en haar ganse leven al dol op dansen en muziek. Ze leerde klassiek ballet, hip-hop en showdans. En door een overwinning op het KVL en het TVK stond ze in 2018 als jongste deelnemster ooit in de LVK-finale met 3 dagen uit de plaat. Tot zelfs jullie zeggen van door 3 dagen uit de plaat ben ik ook gaan zingen. Omdat ik het gewoon een super vet nummer vind en het is een voorbeeld voor mij. Dat kreeg ik heel veel te horen van hele jonge meisjes. En ja, dat is super vet om dat te zien. Maar ook wel echt er een beetje, ja, een beetje, hoe noemt ze dat nu? Ik ben het woord kwijt. Een beetje verlegen van. Borsten van hang maar heb ze toch in de kater. Dit liedje brengt alles bijeen. Dat dit te gek wordt, vul ik aan mijn water. Want ik ben nog feestkapitein. Ik zet met rood, geel en groen mijn paraat. De dag met iedereen. Van 's morgens lukt het zo beslaat. Kom weer op, neem maar aan dat paard. Fiorenza Mercedes Ruiters. Mijn mam wilde heel graag dat ik Mercedes heette, maar dat wilde mijn pap niet. Dus is het Fiorenza Mercedes geworden. En ja, de achternaam van mijn pap Ruiters. Ik stond hier bij Fiorenza. Hey Fiorenza, wat ga je eigenlijk doen? Ik ga zingen aan het liedje Het een Stag. Een ster die aan de hemel stijgt, zo valt die scholenreis, al is er nog zo tijd. Op mijn 8e ben ik begonnen met zingen. Vullende uitzending bij Kingerkrom geweest. Het KVL gewonnen, het TVK gewonnen en dan ja, nu met meedoen aan het LVK. Toen had ik zwarte plekken in mijn haar. Dus dat was gelijk toen ik 10 en 11 jaar was. Zo gaat gelijk. Ja, dus 8 jaar geleden. Left at the job in the city, working for the man every night and day. And I never lost a minute of peace. And I was worried about the way things might have been. Dat was tijdens een optreden. Toen ging mijn toenmalige geluidsman met, Hans Bekkers. Zij is helaas overleden. En dat was ik aan het repeteren in de auto en daar had hij dat stiekem opgenomen en op YouTube gezet. Dus nu als ik dat terugkijk, moet ik er wel heel erg om lachen. Toen was ik wel heel alert op de camera's waar en als ik erin moest kijken ja of nee. Dus ik was er toen wel al heel erg mee bezig. Ik wilde het anders dan carnaval en toen kwam er op een zomersleedje uit met blazers erin. Een beetje ja, samba-achtig. En aan de clip ervan kan ik me nog heel goed herinneren dat ik daar eigenlijk met mijn vriendinnengroep, hoe ik ook met gedanst heb, dat we eigenlijk allemaal leuke activiteiten gingen doen. Lasergamen, rodelen, met de kabelbanen mogen valkenberg. Dus dat was echt een hele leuke clip om te maken. De eerste plaats gaat naar Fiorenza! Fiorenza Ruiters uit Valkenberg is de grote winnares. Proficiat! Ja, geweldig! Ja, ik ken niks anders zeggen dan alleen maar geweldig. 3 dagen lang op ons eigen festival. We zien ons springen en vriendinnen, kom maar binnen. Pas als iedereen er is, dan kunnen we weer gewoon beginnen. Die TVK wilde ik, het gaat anders. Ik wilde, gaat nu erbij. Ik wilde, gaat wat er uitsprong. En toen kwam er al heel snel uit bij een dansgroep. En dat heb ik toen ook gedaan bij het TVK. En toen heb ik gewonnen. En dat smaakte eigenlijk nog meer. Alleen nu gaan we het toch weer een beetje over een andere boeg gooien. Ik denk van ja, het is nu wel, iedereen gaat nu dansgroepen erbij halen. Dat moeten ze ook allemaal zelf weten. Maar ik denk van ja, nu is eigenlijk een beetje de originaliteit er vanavond. Dus ik ga het nu eens een keer op een andere manier proberen. Dus de dansgroep gaat weg en ik ga het nu eens proberen om het zelf te doen. Sun goes down
altijd om mee te doen aan Idols, The Voice Kids. Maar een vriendinnetje van mij heeft metgedaan, dus ik weet onder andere hoe het gaat achter de schermen met contracten en dergelijke. En om een contract te tekenen waardoor ik niet meer zou mogen optreden. Terwijl dat eigenlijk is wat ik wil. Dat gewoon ik niet doen. Dan doe ik lekker wat ik nu aan het doen ben met de carnaval optreden en een paar optredens erboeten. We gaan verder met nieuw talent, want ook dat is het LVK. Heel veel jong nieuw talent, zoals bijvoorbeeld de winnaar van het TVK, het Tiener Vastelavondsconcours. Het LVK, ja, ik ga het TVK gewonnen in 2017. En ja, om dan nog een keer mee te doen, ja, ik gun het ook heel erg om anderen te winnen. En niet dat ik zelf dan zou winnen. Maar ik vond het ook heel leuk om gewoon toe te kijken en om toch weer nieuwe dingen te proberen. En toen kwam ik met het idee, ik ben 16, ik mag meedoen, dus waarom zou ik het niet doen? Ja, dat is toen heel goed uitgepakt. Voor je eerst een liedje van iemand anders en daar was ik toch niet zo helemaal content met. En toen heb ik dat tegen Dwayne gezegd en toen hebben we samen een nummer gemaakt, 3 dagen op de plaat, mijn vriendje. En toen hebben we een avond aan de piano gezeten en ben een gitaar het nummer erop. Ik ga er super positieve vibes bij. En zelfs de studio vond ik een heel vet nummer. En ja, boven verwachtingen in de LVK-finale en door 13e geworden. Ja, dat is super vet om mee te maken. Ik denk niet dat dit vastelavondsmuziek zou moeten worden helemaal. Ik vind de sjonkels super leuk om te huren. Ik doe zelf ook altijd de sjonkelwals van Wil Kniepa. De rustige liedjes, de snelle liedjes, de hoempapa liedjes. Carnaval is eigenlijk alle muziek door elkaar. Zolang het maar eigenlijk verbroederlijk is. Zolang iemand maar veel van dit is vastelavond en dit is veer samen en we vieren dit mooie feest. Alle zeikers die pesten er neven, want alle liegen 3 dagen op de plaat. Hoe ik de liedjes wil performen qua zang, dat doe ik toch echt op mijn eigen manier. Hoe ik het fijn vind, want ik kan mezelf wel gaan forceren om dingen te doen. Maar dan houdt het niet uit, zolang op een podium 6 keer per dag met de carnaval. Dat lukt gewoon niet. Mijn hart ligt bij Limburg en dat zal het ook altijd blijven doen. En ik zie mezelf niet eigenlijk als echt Nederlandstalig topartiest. Ik vind het hier lekker gezellig, lekker leuk met de optredens. Ja, ik weet niet, daar blijft mijn hart bij. En ik wil het, tuurlijk zou ik het heel graag willen proberen. En ik denk dat ik het ook wel gewoon proberen. Maar ik denk dat ik heel snel terugkabbel hier nooit zie. En dan zitten we hier in het oude strandhuis. Wat ze vertelt houdt mij nuchter en warm. Ik kijk eens naar boven en ik zie de wolken. Ben blij dat ze hier is, blij dat ze hier is. We zitten nu hier in het gammele strandhuis. Maakt het mij toch al niet uit waar we horen. We verzoeken onszelf in de drank van hun ouders. Ik ben blij dat ze hier is, blij dat ze hier is. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.